beetje aan deze dingen zitten waar ik geen verstand van heb. Dit een beetje... Oh, het is altijd dezelfde. Schoor, wat kan ik voor je doen? Schoor, Arnold, goedemiddag. Ja, dat weet ik, hey. Zegt eens. Nou, spreek met Helle. Ja, je spreekt met Helle. Oké, okay. Is Jos van Vliet er ook? Ja, ja, die is er ook, maar die zijn... Gaan jullie nog opnames maken van het schaatsen? Nee, nee, we gaan geen opnames van het schaatsen. Ja, dat is een prachtig schaatsen. Schoor... Kan jij niet schaatsen? Nee, ik kan niet schaatsen. Waar heb je geen schaatsen dan? Nee, ik kan niet schaatsen. Wat is het, een herrie bij jou aan de grond, joh? Wat is het, een herrie? Ja, ja, ik ben even aan het oefenen voor de DJ night, meneer Schoor. Vanavond hebben we een crossroads. Oh. En bij een crossroads moet je de komt Roxville. Ja, maar is de consumptie ook gratis? Of, Nee, de toegang is gratis. Je moet er wat centjes mee nemen voor de bar. Oh, maar dat klinkt hartstikke leuk. Dus vanavond Roxville bij Crossroads. Ja, maar ik ben even aan het rippen. Want nu we het toch over agendapunten hebben. Op 2 maart is de DJ Night. En weet je, ik ben me een beetje aan het voorbereiden voor de... hoe noem je dat? De technische, de ondersteuning, zeg maar. De kabeltjes in verschillende gaten douwen en zo. Dat is toch ook het kruispunt? Ja, natuurlijk is het een kruispunt. Wat denk je dan? Gezellig. Zet het even in de triangel neer of zo. Dat heeft toch helemaal geen zin? En bent vanaf 7 uur welkom. Dus vrijdag. Als je het niet erg vindt, vrijdag 7 uur, 2 maart. Consumptie is niet gratis, je kan gewoon gratis naar binnen. Maar ik ga nu even verder. Kom je nog foto's maken dan, Helle? Nee, ik kom geen foto's maken, ik moet repeteren. Oh, maar hallo.